dames en heren. Leuk dat jullie er weer bij zijn. Vandaag gaan we naar PK's for Kids in Dordrecht. En dit zijn kinderen die langdurig onder behandeling zijn. En die verdienen het om eens even in het zonnetje gezet te worden. Het weer laat het dan niet helemaal toe, maar oké. Okay. Dingen. Gigantisch. Wat een ding. Rap, hè? Zo. Ja, lekker losgooien, wegwezen. Ja. Eén wissertje aan. Lag aan de lange rail. Lag het aan met 2400 pk. Tja. Stond net in zijn versnelling. Tja. Kijk de kaart. Ja. Mag je niet met de herkennen? Ja, ik heb iemand bij me aan boord. Maar... Gaan wij eens even filmen naar buiten. Allemaal geen personeel. Ja, hier. Ik hoorde afzinken, hoorde ik net. Afzinken. Hij is echt wel subtiel hoor, die man. Ja, zeker. Hij is gewoon echt een goede kapitein hoor. Heb jij geen oog van de schaap? Nee. Hier werd er ook een mooi uitzicht. Ja, dat is wel leuk. Ja. Is het ver lopen of niet? Een minuutje of 20. Bellen we even een taxi, man. Ja. Eenmaal aangekomen in Dordrecht gaan we uit eten in een Grieks restaurant. Het is wel een stukje lopen zo. Zo'n kermis. Ja, en dit alles wat we hier zien heeft te maken met Dordt in Stoom. Oh ja. Ja, ik moest aan de kant van de auto. Oké. Goedenavond. Striptease hier. Ik zie ook iets uit, man. Lekker. Waar? Lekker. Hier. Had je lekker gegeten trouwens? Heerlijk. Ja. Je zit in een vijfde versnelling. Niet normaal. Wij lopen achter. Lachen. Yo, kijk dan.
hoe dat vroeger de waarde van personen of passen varen. We hebben het hier over een elektrisch voorgestuurd schip. Het is gebouwd als kanon, hè? Dan ziet u een jacht. Maar daarnaast een schip met waterstralen. De RT Borkum is een sleeboot die uitgevoerd is met pops, waarbij die enorm wendbaar is. Hij wordt gebruikt om te laten zien hoe wendbaar dat kan zijn. En er wordt ook als, als gastenboot gebruikt, maar vooral als visitekaart. Is ook voor ook de KNRM ziet u voorbij komen. Sinds een aantal jaren is de KNRM ook in Dordrecht gestationeerd. Ja. Hey, Ad, als je er nou invalt, mag het dan wel uitgezonden worden? Zeker. En dan lopen ze allemaal weg. Lekker, hè? Prachtig weer, zonnetje 30 graden. Lekker man, windstil. Heerlijk. En lekker gegeten, hoor. Heerlijk gegeten. Ja, lekker volgevreten. Vanavond mogen we een fles whisky op betrekken. Oké, dan. Voor Hans. Voor Hans. Ja, niet voor ons, hè. Voor Hans. Nee. Wij moeten dat niet. Nee? Dat is een loos. Dat is loos. Oh, zo. Ja. Nou, als hij de kachel aanzet, dan blaast hij volle je vender natuurlijk met zijn uitlaat. Maar hij zet de kachel niet aan. Ik weet niet hoe dat werkt. Ik hoorde zo'n vaag bericht net. Ja, hij zet de kachel aan op het dek. Hij heeft zo'n Subaru kachel. Oh ja, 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 ja. Ja. Nee, ik ken wel. Hij weet niet hoe de airco werkt, hij weet niet hoe de kachel werkt. Hij heeft een boot, maar weet er van niks van. Jammer is dat. Dat je heel kleine bootje ernaast is. Joh. Kenneth's boot is ook voorzien van camera's en nu hebben we zicht wat er achter ons ligt. Hij kan hem ook ronddraaien. Deze komt nog net even langs varen. Waarschijnlijk vaart hij morgen ook mee, of niet. Dat hij gewoon doorvaart, kan ook. Lengte dan. Kijk, alles is gelijk beslagen, zo nat zijn wij. Kom maar binnen, gelijk alle ramen beslagen. Je kan hem niet eens openzetten nou. Inmiddels is Hans bij ons aan boord, die zit lekker aan de whisky. En wij kijken even naar Top Gear. Ik krijg daar altijd herinneringen van vroeger. Keek ik altijd met mijn dochter. Het is eigenlijk een soort hint, hè? Wat voor content ik moet maken met mijn camper straks. Ja, hier staat ook zo'n leuk bootje. Laat ik morgen nog wel even zien. Het is na donker. Oh, lekker plat. Is er nog koffie? Ja, lekker! Goedemorgen koffie! Goedemorgen! Voordat het toch gaat beginnen, krijgen we eerst een briefing. Alles wordt nog opgebouwd en wij staan te wachten op koffie. Briefing jongens, mooi op tijd. Mooi op tijd, lekker. Politie is weer te laat. Politie is weer te laat. Ja, zal je altijd zien. Lekker nummer zo zitten. Niet laat. Koffietje. Pak koffie. Echtje, koffie. Kopje koffie. Nu komen langs je geurstokjes. Lekker. Ja, ik zie het. Je hebt alle papieren bij, hè? Je regelt veel, hoor. Ja, Ad is niet zo van de briefing, dus ja, dat moet iemand het doen, hè? Ja, ja, ja. Dus jij moet daar opletten, dan moet jij het doorgeven aan Ad. Ja, dat moet ik. Daar komt het op neer, hè? Dat moet ik. Even de oogjes dicht. Even het uiltje knappen. Ik kan heel slecht mijn aandacht erbij houden, grappig. Nou, we hebben de brieven net achter de rug en tijd om naar beneden te gaan, kijken of er nou eindelijk eens een keer ergens koffie is, want ze beloven het elke keer, we hebben nog geen koffie gezien. Het is tijd om terug te gaan naar de boten, halen we daar zelf onze eigen koffie en dan kunnen we zo meteen klaar gaan staan om de eerste deelnemers aan boord te mogen ontvangen. Ja, en terwijl ik al terug was, zag ik dit prachtige schip liggen. En dat wilde ik gewoon even aan jullie laten zien. En volgens Kenneth is dit een boot die normaal gesproken in Monaco zou liggen.
Dus omdat hij wat kleiner is, kleine Monaco. De kleine Monaco. Even showen. Ja, ja. Captain. Je hebt de hoed erbij, hè? Zo is het. Ja. Moet ik gelijk bijpakken? Er moet nog een gat in, hè, voor het knotje. Niks hoor. Kijk eens. Netjes. Hij is er klaar voor. Zo is het. Hey, maar de koffie was lekker, hè, met die bespreking. En ons koffie beloofd, maar vorig jaar ook wel zo. Lekker, hè? Slecht geregeld. Salut. Salut in de kost. Maar die kom je, hè? Die is mooi, hè? Precies. Die slippen zo. Ja, dit is echt. Dit is top. Attie gaat zijn pet nog zoeken. Ja. Die heeft hij ergens verstopt. Niemand weet waar. Ja, bos. In het bos. Precies. Uit naar jullie van boord. Kun je het nog eens doen? Klinkt, jongen. Hij is mooi, hij is mooi. Met een bepaalde community te maken, of niet? Ja, hallo. Ik vind ze wel grappig, hoor. Past er goed bij. Wacht even dat het droog is. Ik denk het zo stopt maar even, dat het toch goed blijft. Dat is open voor je. Moet je kijk nou eens op die ruie baden. Ja, even kijken. Want ik wat? Ruie baden. Ruie baden. God, zie je wel serieus uit, man. Ja. Daar zijn we niet gewend van. Nee. Ja. Dan denk ik hun dat ze de show stellen uit mijn nakel. Echt niet. Nee, zeker niet. Nou, ik mis jouw pet nog steeds, had. Ja, je moet hem opzetten. Ik zweet maar kapot, ik vind het warm. Kenneth is begonnen aan het loshalen van het zeil en dan kan de Bimini-top opgezet worden. Ja hoor! Hij is piloot! Kijk jongens, boven, flybridge, tentje erboven, helemaal top! Lekker zithoekie, helemaal goud! Goeiedag! Goeiedag! Van de lift! Hoi, Leni! Goedemorgen, is de kapitein Koen! Hoi! Ja, van heel mooi naar heel niet mooi. Ja, goeiedag. Hi Joep, alles goed? Tik hem aan. Goed zo. Kijk maar even voor boven. Ik kan het hier even losmaken en dan kunnen we straks op zitten. Ja, goed. Ik ben nog een Nick. Dat is van water, van het zeil. Oké, oh ja. Ja, je hebt net zo'n plassen. Ja, dat was het. Hi Joep. Hi. Ja, je was er straks al bij natuurlijk. Ja, zeker. Ja, klopt. De kapitein moet er even door, dus ik hou van mijn buik in. Wil jij hier zitten? Nee, we blijven staan. Goed vasthouden zo meteen. Klaar om te vertrekken. Appie draait ook al. Ja. Wat een prinses. Morgen bij Kees Amsterdam. Je hebt ook een toeter. Ja. Ook mag gebruiken dan, hè? En staan nou al die op de wacht. Ja, ze kunnen er gewoon onderdoor varen. Ja. Italianen, die snappen dat niet. Nou, even extreem druk natuurlijk. Ja, je hebt bak op stoom en alles. Alles tegelijk. Ja, wel leuk ervaring dan toch. Het zou wel een beetje droog blijven, maar top zijn. Ik weet niet waar hij heen vaart dan, maar het is mij niet te letten. Weet niemand. Hè?
beetje een roeping vaak, dat ze hier wonen. Dat is wel apart. Ja, zeker. Hoe gaat het, Joep? Goed. Gaat het goed? Ja? Ik ben Joep. Hij is Xavi. Nou, hij is ook Joep. En daar is Joep. Daar is Joep. Joep. En we allemaal Joeps hebben we hier ook. Ja. Dat is een populaire naam. Dat is wel makkelijk, één zo'n naam. Ja, precies. Lekker korte krachten. Hoe doe je dat onder de kerstboom? Joep 1, Joep 2, Joep 3. Toch een soort stoomboot, hè? Ja, een gaaf boot. Wil je niet snoepen? Nee, betrek. Joep is er stil van. Ja, ja. Hoe heet hij ook weer die naast jou zit? Joep, denk ik. Allemaal Joep. Meest heet de Joepie. Liam. Oh, Liam, sorry. Hoe gaat het daar? Zit je goed? Bevalt het? Bevalt het? We hard varen. Ja. Vol gas wil jij. We gaan nog langzamer dan langzaam. Ja, ik vaar in ze vrij, dat doe ik niet veel. Het is niet goed. Het is toch pk's voor kids? Ja, we hebben de pk's wel mee, maar we gebruiken ze niet. Ga met die banaan. Jammer. Hoe bevalt het hier? Gaat het goed? Ja. Ja? Dit mooi? En zit je ook te wachten dat we hard gaan varen? Ja. Wel, hè? Ja. En dan zorgen we dat het super mooi weer is. Ja, dat neem jij mee, hè? Dat hoop ik. Ja, die gaat wel hard, hè? De eerste tocht is in de ochtend en daar wordt alleen maar langzaam gevaren. In de middag, na de tweede briefing, dan wordt er pas snel gevaren. Ja, kijk hem zitten. Natuurtalent, hè? Ja, kan dat gewoon, hè? Ja. Kan we niet hard, maar heb je toch even gevaren. Met een grote boot. Ja. Mooi. Goed, ja. Dit zou je toch zo de hardste kant op zoeken. Ja. Uitvaart Noord op 812 voor ons leven. Gaan we goed, schipper? Dank u. Mooi. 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 Er komt nog een zware geluid uit, hè? Nee, hè? Ja, die zijn er nog aan de kant. Ja. Eindelijk, ja, een soort koffie. Lekker. Tijdens de lunch en de tweede briefing die zo meteen komen gaat, zijn er verschillende activiteiten te doen voor de kinderen. Middagprogramma hebben we eerst kanaal 79 als we hier vertrekken en dan kanaal 4, sector heers dan. U weet als u marifoon heeft dat u daarop moet uitluisteren. Start hem maar. Zeker. Jawel los? Ja, ja. Je hebt nou echt personeel aan boord?
hier hebben we Erwin. Erwin. Hallo. Je bent een van de organisatoren? Zeker. Ja. Zeker. Ja, al 10 jaar. We moeten hem even losgooien. Ja. Ja. Wow. We gaan even filmen dat we even hard gaan varen. Hebben jullie daar zin in? Ja? Je wil ook op beeld? Ik wil op YouTube. Ja, nou, daar kom je nu ook. Nee, dat vind ik leuk. En wie ben jij? Tycho. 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 En je hebt zin om hard te varen? Ja. Nou, dan zit je nou op de goede boot, hoor. Ja. Tycho, even maar voor opa. Die gaat heel hard. Ja. Kom maar goed straks, toch? Ja, zeker. Wat is genoeg? Zo hard mogelijk. Ja. Zo hard mogelijk. Ja. Dat is ook de ene vlag die we zien, hè? Ja, ja, de slaan we over. De broertje van Kenneth. Wacht, zwaaien. Dat is echt een eind. Het is een achtbaan als je hem zo ziet, hè? Ja. Zelf wel. Ja, Kenneth vaart recht achter ons. Ik ben bewust even overgestapt, zodat ik ook zijn boot beter in beeld kon krijgen. Mooi hoor, wel een mooi ding. Mooi schip. Heb je dat al gedaan voordat je hier naartoe kwam? Ja. Ja? Heb je thuis al gesminkt? Waar heb je gesminkt? Waar heb ik gesminkt? Je weet het niet? Helemaal vergeten. Je boot ligt daar vandaan, je boot. Op de boot? Nee. Niet? Weet het niet? Als ik ga uitstappen. Ah, toen je ging uitstappen? Ja. Toen hebben ze dat gedaan? Ja. Oh, mooi hoor. De kapitein heeft het overgedragen. Heel goed. Het is haar geslaagd. Dat kan toch niet? Mooi goed, dat vlaggetje in de hand houden, moet hij recht op die boot richten. Zie je dat? Het vlaggetje dan? Ik heb hem al gezien. Lekker hoor. Ja, het schip wat we hier zien is dus een zelfbouwproject. Dat heb ik me net laten vertellen. Rood, waar? Nee, groen. Nee, groen. Oh, groen. Het is net als een stoplicht dat. Oh, zo! Het gaat zitten. Ja! Ja. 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 Dat is duidelijk, we mochten geen rondjes draaien. Wat? Nee, dat mag niet. Ik hoop dat. Ik zal het nog meer doen. Hoe kom ik ja. Dan komt hij aan, wat? Ja, wat? Oh, dat is wel gaaf.
nou geleerd? Je mag harder gaan, dat is uniek en al. Ja. En rondje waren eventjes aan de kant gezet. Ze gaan er nu dan. Het is ook dom dat je hier aan gaat naar binnen. Dan draai je buiten naar binnen. Als een gek, hoor. Als een dwaas. Je vaart als een dwaas. Bevestigd. Ik vind het wel best. Maar Ad, we hebben super mooie beelden dankzij jou. Daar zijn we heel trots op. Ja, het is gewoon leergeld hoe je moet varen. Ja. Nou, daar is Kenny. Ik zal net even uw vaarwijs te kijken. Ja. Foto's. Ja. Mag ik nog heel even hebben? En de vrouw was die ook aan boord? Nee, dat is niet. Ja, we waren natuurlijk al staande gehouden, maar tevens kwamen ze toch nog een keertje aan boord. Ze hadden foto's gemaakt van documenten en een vaarbewijs. En nou bleek het vaarbewijs van Ad te zijn verlopen. Gelukkig zijn er genoeg mensen aan boord met een vaarbewijs en komen we er gewoon af met een waarschuwing. Eind goed al goed, zullen we zeggen. 2032. Oh, nou, je mag nog even. Ja, mag nog net, hè? Ja. Ja, houd het wel in de gaten. Ik krijg van ons nog wel even een mail dan. Houd het even goed niet slecht van nou, hè? Nee. Dat was een gele vlag. Het is wel een beetje leuk met hard varen. Wat vind jij van het varen? Wat ik van het varen vind? Ja. Dat vind ik heel gaaf, hè? Want daarom ben ik op de boot gaan wonen. Wat nog gaaf hard? Ja. Wie? Wie is jouw... favoriete voetbalspeler? Favoriete voetbalspeler? Nou, maar die voetbalman niet meer. Nee, je mag ze gewoon. Ja, ik was altijd blij. Meer onnodig. Ja hoor, daar gaat-ie.
aan boord? Hè? Twee keer kwamen ze aan boord. Ja, snap ik. Ja, gek hè? Ja. Ja, ja. Stoute jongen! Ja, ja, ja. Je moet leven volgens de regels. Hoe ouder, hoe gekker. Hey, fijne dag verder. Ja. Graag. Het belangrijkste is dat de kinderen het allemaal leuk hebben gehad, hè? Gehad. Vond je het leuk? Goed zo. Volg mij. En Tycho vond het ook leuk. Ja, maar. Die wou nog hadden. Tycho! Jij wilde gewoon springen. Tot de volgende keer, hè? Hapske. Je blijft nog? Ja, je weet natuurlijk wat er in de koeling zit. Waar gaan we dat? Een frikadelletje halen? Was leuk. Spreken we elkaar volgend jaar weer. Fijne avond. Lekker man. Lekker man. Lekker man. Ja. We moeten naar rechts nog hier dan? Ja. Maar hij komt er dan. Dat was een leuk dagje zo, hè? Zekerheid, man. Echt lekker. Genoten. Element, ja, ja. Want jij bent helemaal in je... Element. Dat bedoel ik. Komt er even een hand op, bro. Ja. Hij wil echt niet meer, hoor. Kijk hem al! Aan de baas! Oh. Wat was dit? Ik zou redden. Gewoon even lekker, hè? Zijn we er al? Vol helemaal aan de kant varen dan. Ja, liever niet. Proost, proost mannen. Proost, jongens. Proost, hè. Op een goede afloop. Op het hele feest. Proost. Ja. Bedankt. Ja, heel bedankt. Ja. Ja. Hey, geen dank, hè. Het was hartstikke gezellig. Zeker. Ja, Ruud. Tot de volgende keer, hè. Ja, het was gezellig. Het was echt gezellig. Hey Ruud, groetjes man. Ja, zeker. Was okay. Top, hè? Was super gezellig. Echt heel leuk. Absoluut. Ja. De kiegel. Bedankt voor het lachen. Ja. Wacht op de mond. Ja, we zien elkaar wel. Je hebt de boter niet verkocht. Ik zet een zwarte haartje binnen. Goed. Ja, ik weet niet wat het was. Mooi afsluiten. Hey, later. Ja, ik zie je. Hoi. Dat was echt top, jongens. Super. We gaan op zoek naar de telefoon, want die is nog steeds vermist. En ik hoop dus zometeen dat ik hem vind.